Goedenavond, zondag 8 augustus. Fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. We beginnen met het nieuws en ook het weerbericht van deze zondag. De nieuwe stadshaven in het Scheldekwartier in Vlissingen is dit weekend geopend. Iets eerder dan gepland, want eigenlijk zouden pas maandag de eerste boten aanmeren. Afgelopen vrijdag hadden we de officiële overdracht van de gemeente aan ons. En we zagen dat we zoveel klanten hadden, zoveel gasten en bezoekers hadden in onze andere haven. Dat we hadden gedacht van we kunnen dit weekend al prima een eerste start maken en de eerste gasten verwelkomen in deze nieuwe haven. Ja, het is leuk om hier als een van de eerste te zijn natuurlijk. En ja, het ontvangst was goed. De havenmeesters die vertelden hoe het in elkaar waren. En die waren ook super trots erop. Dat was wel te merken. U vaart zo het beeld in. Ja, het waait stevig, dus we drijven een beetje op en neer. Nu nog zijn alleen de ligplaatsen voor passanten geopend. Later deze maand komen daar de verkoopplaatsen bij. En heeft de stadshaven plaats voor een kleine 100 boten. Dat je zo dicht bij het centrum kunt liggen en vanuit hier een uitvalsbasis hebt voor alle prachtige dingen die Vlissingen te bieden heeft of Zeeland. Is volgens mij een unieke aanwinst voor Zeeland en voor Vlissingen. Goeie reis en bedankt. Tot de volgende keer. Dag. Muziekvereniging Vlijt en Volharding uit Oost-Soerburg bestaat 100 jaar en daar zijn ze erg trots op. Heel bijzonder. Ik vind het geweldig en ik hoop dat er nog zeker 100 jaar bij komt. En volgens mij heeft het ook wel een goede plek in het dorp hier. Althans, daar werken we hard aan om dat zo te houden. En we zijn zeer levendig zoals je ziet. Met heel veel jeugdleden. Gelukkig wel, ja. Want dat is toch de toekomst en daardoor bruist het. En dat geeft een bepaalde energie en dat vind ik geweldig. Ja, eigenlijk wel bizar, want dan zie je wel eens foto's van 100 jaar geleden en dan waarschijnlijk niet meer hetzelfde zoals nu. Ons best om zoveel mogelijk jongeren erbij te betrekken. We doen wel eens jeugddagen, dus er komen wel eens mensen komen dan kijken met hun ouders. Ja, dan introduceren we ze aan een instrument zoals een trompet en proberen we ze te overhalen. Zeeuwse binnenattracties hebben het deze zomer enorm druk. De reserveringen stapelen zich op. Als ik zo naar buiten kijk en het weer nu om ons heen zie, dan denk ik dat ik wel weet hoe dat komt. Ja. Wij moeten altijd goed concurreren met het strand natuurlijk. En ik denk dat wij dit jaar de winnaar zijn. Mensen moeten echt van tevoren reserveren om te kunnen zwemmen. En dat wordt ook grandioos gedaan, want in principe zitten wij nu al vol tot en met dinsdag, woensdag volgende week. Sinds dat eigenlijk de zomervakantie in is gegaan, hebben we elke dag vol gezeten. Bezoekers moesten er vroeg bij zijn. Een dag of 4 van tevoren. We echt al aan het kijken zijn gegaan van waar kunnen we echt nog zwemmen. En de gelukkigen die op tijd waren, konden vandaag het onstuimige weer omzeilen in het zwembad of op de stoomtrein. Nee, we waren iets meer mooier weer verwacht, maar de eerste 4 dagen waren heel goed strandweer. Dus de laatste 3 dagen is er weer wat minder. En dan gaan we wat uitstapjes doen. We moeten toch iets leuks proberen te doen met de kleinkinderen. Ik had gewoon heel veel zin om weer een keer te gaan zwemmen in plaats van in dat een beetje vieze water. Dat je even in het water kan en niet alleen maar thuis zitten vervelen. Ik zag dat het niet zo mooi weer werd, dus ik dacht voor hem wel heel erg leuk. Hij is heel dol op treinen, dus ja. En heb je er een beetje zin in, Hugo? Nee. Nog een paar weken en dan barst het voetbalseizoen weer los. Amateurvoetballers hebben er door corona bijna een jaar op moeten wachten en staan dus te trappelen. Maar ga niet te fanatiek van start, anders sta je zo weer buitenspel. Na de zomerstop, zeg maar, als iedereen weer lekker begint met trainen, zien we vaak wel binnen de fysiotherapiepraktijk wel veel toch blessuretjes ontstaan door te snel opbouwen eigenlijk. Hè. En nu natuurlijk met heel de coronaperiode ervoor is die periode extra lang geweest. Dus dat is best wel tricky. Veel Zeeuwse amateurclubs spelen in de voorbereiding op het nieuwe seizoen een hoop oefenwedstrijden. En dat zijn de spelers niet meer gewend.
Als je echt een jaar lang eigenlijk niks doet, ja, dan conditioneel ga je heel snel achteruit. De belastbaarheid die vermindert. Wat we veel zien is toch wel knieklachten natuurlijk bij voetballers. Hè, van veel draaien, keren, maar ook enkeldistorsies, verzwikking van de enkel. We weten wel gewoon dat dat soort klachten vaker of sneller kunnen optreden als iemand niet fit is of als iemand onder vermoeidheid moet presteren. Ja, die vermoeidheid bouwt zich sneller op na een hele tijd niks doen. Voetballers die tijdelijk een andere sport doen in de zomer verschijnen fitter aan de aftrap. Ook voor trainers heeft Adan nog wijze raad. Pak een stukje periodisering eigenlijk noemen ze dat. Bouw het langzaam op in de trainingen. En wat veel clubs ook doen is er zijn een soort van pre-season trainingen. Dus eigenlijk voorafgaand aan het seizoen met een groepje wat vormen gaan doen. Waardoor je eigenlijk alweer fitter aan de voorbereiding begint. Ja, en daarmee verminder je echt wel de kans op een blessure. Er was vandaag sprake van behoorlijk wat beweging in de lucht. En niet alleen door de wind, maar ook doordat de lucht onstabiel was en er buien voorkwamen. Het had alles te maken met een depressie ten oosten van Schotland. Maar zoals zo vaak in Zeeland komt na regen zonneschijn. En dat was ook vandaag zeker het geval. Vanavond en vannacht zullen de regenbuien geleidelijk wegtrekken en krijgen we opklaringen bij minima rond 15 graden en de wind neemt geleidelijk af naar matig uit het zuidwesten. Morgen krijgen we echter opnieuw een onstabiele luchtsoort waarin buien tot ontwikkeling zullen komen. Met name morgenmiddag krijgen we enkele buien en soms ook met onweer bij temperaturen rond 19 à 20 graden. Ook dinsdag krijgen we nog te maken met buien, het wordt dan 21 graden, maar daarna zien we wel een verbetering tot stand komen door een hoogdrukgebied wat boven West-Europa komt te liggen. En dat zorgt eindelijk voor beter en warmer weer wat meer op de zomer lijkt dan de afgelopen tijd het geval was. De temperaturen gaan naar 23 tot 25 graden. En tot zover deze Zeeland Nieuws. Straks nog onder meer de Zeeuwse top 40 en ook Regionet. Ik zou zeggen nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.